Het is zondag met elkaar. Want hoe komen de hinders erbij dan? Nou, Ja, eigenlijk ik van vroeger van hem Hoyt, van Sien Hoyt wel. Die heeft vroeger met Havelingers begonnen. En op een gegeven moment komen de Friese hinders. ja. Nou ja, en dan ga je daar gewoon steeds verder in. En dan ga je hem hinderen dat het heel goed doet. Ja. Janke? Ja, de laatste keuring dat wie ze heel goed. Daar wie ze als 3-jarige kampioen worden. En later was ik algemeen vakdagkampioen voor alle hinders. Dat weer gewoon een topdag. Ja. Dat is een dag die viert we nooit weer. Al we 100, dan weten we het nog precies. Ja. En nu komt ze voor de centrale keuring en daar komen alle besten van Nederland. Ja, dus dan moeten we het opnieuw proberen. Hoe stiet ze ervoor, Hester? Ja, goed. Ja, rustig. Nou nog. Ja? Ja. Doe ik? Nee. Nee, ik vind het wel heel spannend, hè? Ja. Ja, ja, zeker. Maar van de morgen, dat ging al niet goed, de varronden? Ja, zeker. Zeker, ja. Just dat aan Martien dat het goed gaat? Of hoe? Nou ja, het is altijd 18 is een grote groep, wat de concurrentie doet. Maar ze mocht bij de eerste 2 binnenkomen, dus dat is altijd goed. Dat zit er in ieder geval bij. Nou, zo. Het steven er mooi op. Ja, mooi hè? Dank u wel, dank u wel. Ja. Dank u wel. En wat heb je hem voor een belangrijke taak? Ja, wij zorgen dat de linten al hier, dat we die meenemen, dat we die bloemen meenemen en dat we een beetje zorgen voor de trokbal van alles. Ja, en we genieten er enorm van. Dit zijn de laatste puntjes op de i. Ja, alleen puntjes op die. Nou letten we zien wat er het beste kan, zichzelf te zien. Ja, dat vindt ze het leukst. Ja? Ja. Wat is dat dan? Nou ja, als zelf showen en draven, dat vindt ze het mooiste wat er is. En toch zo dat ik dan? Ja. Dan wist ik wel showmansje. Nou, een beetje lauwer wat op de achtergrond. We gaan allemaal deze kant op! Een kwartier voor de tiert, hè? Ja. Dat ze maaien. Ja, het is, dat wordt nog wel heel spannend. wel ook dat wat mensen kunnen misschien naar binnen. Die is dus een beetje oude af en toe. Ja. Dus, maar het begint wel echt te borrelen al. Ja. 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 Ze moeten nou gewoon zelf doen en we zeggen het wel. Volgens mij heeft ze er wel zin op. Ja. Jawel, hè? Ja, hoor, het heeft altijd wel zin op hier, Ja. de baan. Ja. Ja, het heeft er wel zin op. Dat zal die kant op. Even. Ja, Succes. dankjewel. Dan krijgen we zo de 3-jarige merries, het kampioenschap 3-jarige merries. Dan krijgen we nummer 62, Janke LW. Fokker-eigenaar, de familie Ludema uit Witmarsum. Net helemaal. Nee. Ja. Oh, wat doe je dan? Ja. Hij kan beter. Hij kan beter. Ja? Ja, ja, hij kan beter. Hij houdt er wat in. Ja. Wat is dat dan? Ja, ja, de spanning en ja, nee. Hij wie net, ja, kwam net helemaal als dat wij toch, nee. Nee, nou ja, dat kan gebeuren. Het binnen een blauw beesten, hoor. Dus ja. We stappen even rond. De jury is er volgens mij zo goed als uit. We gaan ze plaatsen van onderen naar het kopnummer toe en gaan de merries om de beurt binnenroepen. Dan beginnen we met nummer 64. Die mag opstellen op de middellijn. De volgende die binnen mag komen is nummer 69. Dat weet ik niet.
Dan krijgen we nummer 83. Jim heeft er ook met zijn doel. Nou, dat ook krijgen ze op. Nee, maar wij vinden het hartstikke leuk. Wij vinden het hartstikke leuk. Wij hebben een beetje doel. We kunnen wel mooi hinderen en minder hinderen. Zie je wel het verschil wel. Ja hoor, ja. Dus kijk uit de foto's, dus komen dan weer met 10 minuten over gekleed en dan mooi channel. Dan ben je naar wie het, dan ben wij direct. Ja. En dan hebben we mensen. Ja, nou weet ik al wat leuk. Ja. Nee, dat weet ik wel. Wat denk je van Janke? Van Janke nou? Dit is een bijzonder hinder op stand. Dit is een heel mooi hinder. Bij extra, het mooiste erbij is, vind ik nou hierbij. Maar ja, je weet het net, hè. Maar dit is de crème à la crème. Dit is de top. Hoeveel ben je aan de hoer, jongens? Dan moet de kapper al in bij, hè. Want... Spannend als een derde geplaatst in deze rubriek is nummer 75. Nee, dat doen wij niet. Hey, we hebben altijd reserve. Ik ben altijd reserve. Ik ben altijd reserve. Geweldig, man. Helemaal top, man. Het is al heel wat, ja. We zitten bij de laatste 2, dus... De reservekampioen van deze groep is nummer... Topie, man. Dat hebben we nooit al. Dat hebben we nooit al. Dat hebben we nooit al. Nou, dan komt de vraag. Wat giet er nou terug? Oh, van alles. Dit is geweldig. Dit is helemaal top. Dit is helemaal top. Achie, dit is helemaal top. Helemaal geweldig. Ja, ja. Ik heb er geen woorden voor. Nee, helemaal super. Helemaal super. Ja. Helemaal super. Wat een hinder. Oh, wat een hinder. Ja, wat een hinder. Daar kun je echt van genieten. Super trots erbij. Staat trots? Ja. Ja. Oh, ontlading. Ja. Ja, het is echt... Oh. Ja. Oh. Wauw, hé. Echt iets van De dat beste, van u is. de beste van Nederland. Hoe krijgt het? Helemaal top. Helemaal top. Dank u wel, dank u wel. Hartstikke mooi. Oh, wat geweldig. Kampioen van de centrale keuring is nummer 62. Eigenaren gefeliciteerd. Bedankt voor de presentaties.